Hebt u 1 minuutje, 1 heel klein minuutje, red ik het in 1 minuutje, 1 minuutje. Blijft u nou nog 1 minuutje, dan zing ik voor u een nieuwe versie van Chopin's Minutenwals. Ze zeiden mij, dat haal je niet, maar dan kennen ze me niet. Geef me dus 1 minuutje van uw kostelijke tijd, dan is de feit, dan zing ik even de Minutenwals. En naar ik hoop gaat het niet al te vals. Het kost me enkele jaren van mijn leven en van slapeloze rak de nacht. De schoonheidsprijzen mag ik dan ook niet verwachten. U weet wel, ik zing de slozenvoering uit mijn longen en mijn hand gescheurd. Dan heb ik toch mijn zin. En een rode wijn voor mevrouw Bloemendaal. Thank you, darling. Nou, de crisis heeft in dit glas duidelijk toegeslagen. Als ik straks op mijn kruk laat, zal het niet van de dronkenschap wezen. Waar blijft Connie? Goedemorgen, meisjes. Wat voor weer was het in Den Haag? Noorderwind met wat nevel uit zee. Wat voor weer zou het zijn in Den Haag? Zijn de bomen nog kaal als voor hout? Wat voor weer is het daar nou vandaag? Is het miserig, mistig en koud? Zijn de wolken er laag? Valt de regen gestaag? Is lijn 9 er nog zo benauwd? Het is een vrij... Ach meiden, maak je niet druk. Wij zitten straks in den warme zon. Ik weet het nooit zo goed met die Hollandse clubs in en vreemde. Die Hollandse club krijgt wel een concert dat Nederland nog nooit gezien heeft. Sla dan woedend met de deuren, ga je cocktaildress verscheuren, maar niet zeuren. Weten we ook al waar we precies moeten optreden? Volgens de roadmanager wijst het zich vanzelf. Ach meiden, de laatste jaren doet mijn spiegelbeeld me soms meer pijn dan ik mezelf toewens. Ach, meisjes. Het verval in onze vleeselijke woning sluipt langzaam naar binnen. De strijd tegen de zwaartekracht wordt op alle fronten door ons verloren. Want de mens woont in zijn lichaam, maar hij heeft het maar te huur. En de grote stille huisbaas blijkt hardvochtig op den duur. Niet getreurd. Wij gaan het volk in den vreemde verheffen met dit onovertroffen juweel. Hallo, de lichte lijster in de la. Het zal wel voorjaar wezen. Hallo, de lichte lijster in de la. Het zal wel voorjaar zijn. Ik dacht nog even, het is pas februari. Maar hetzelfde is gebeurd bij oma.